Cadeautjes voor Sinterklaas of de Christ. December is hoe het algemeen goed voor de middenstoon. Maar wordt er ook dit jaar een soort verkocht? Of houden mensen haar in vanwege de orenkosten? Nou, we hebben het eigenlijk de laatste weken heel erg druk gehad. Dus we zijn zeer tevreden. Ja, het gaat goed. Er worden heel veel boeken gekocht, gelukkig. Dus er wordt nog veel gelezen. Ja, en er zijn mooie regionale uitgaven op het moment die het ook heel erg goed doen. Want dat is natuurlijk meestal wel, nou ja, dat heeft hier altijd wat extra de aandacht. Verderop in Dokkum zit cadeauwinkel De Sniepel. Ook daar is deze dagen een protte klandiesje. En vernemen ze net dat er minder verkocht wordt. Hoe rent het je met de Sinterklaas cadeautjes in de winkel? Nou ja, wel heel erg goed. We hebben vooral de kerststerren lopen heel goed en de vogelvoerproducten. Wij hebben een winkel, maar we hebben ook allemaal 3 ateliers waar ook spullen worden gemaakt. Er worden dus Sinterklaas cadeautjes kocht. Maar binnen dat er liekevolle als oors. Nee, du hast er wel rekken mee. Ik wist wel wat het is. Ben vergelijk je ik mijn inwoner en daar moest ik rekken mee houden. Dat is net groot uitpakst, ik in vergelijking met oren. Dus ze wie haat op zich wel goed, gelukkig. We hadden een bepaald bedragen meer over net. Even voor de gezelligheid heb je er net. Dus er wordt een soort limiet steld, zoveel euro? 30 euro, 40 euro? Nog net meer in ieder geval. Voor de band, maar de groten doen we eigenlijk niet in meer. Dus alleen voor de bandcadeautjes. Ik wil gezellig in binnenwanden zitten en dan ben benieuwd hoe de band reageren.